Voor de eerste keer vond er zondagavond een Rode Loper première plaats in Venray. Veel YouTubers en BN'ers waren naar de Schouwburg gekomen voor de eerste officiële vertoning van de film van Dylan Hagens. Zo ook de jonge fans van de 25-jarige YouTuber. Ik zie dat je echt een fan bent van Dylan Hagens. Hoe kan dit? Weet niet, ik ging de video's kijken, toen vond ik het superleuk. Omdat ik soms naar zijn filmpjes kijk en omdat ik het heel leuk vind. En wat vind je precies zo leuk? Dat hij de top 10 maakt van alles. De top 10 zijn gewoon leuk en super grappig en zo. Het is gewoon leuk, ja. Nou, weet ik eigenlijk niet. Ja, gewoon leuk. Het is gewoon een leuke YouTuber, ja. Ja, het is leuk. En kijken jullie ook al zijn filmpjes? Ja. En doen jullie ze ook wel eens na? Ja. Ja, ik soms met mijn broertje wel eens, maar soms met mijn broertje. En ga je ook naar de film? Ja, voor mijn verjaardag. Ja. Ja, dadelijk. Jullie gaan dadelijk? Ja. Nee, ik ben alleen om hier, ik ben hier alleen om gewoon naar Dylan te kijken. En wat heb je meegenomen? Een tekening. Kun je ons vertellen wat je hebt getekend? Ik heb van animatiepoppetjes gemaakt, z'n allen 4. En Ricky zijn handtekeningen bijgezet. En Huis van Bier en Dylan en Marit hebben een baby gekregen. En toen is super klein en staat naast de paddenstoel. En wat heb je allemaal al van Dylan Hagens thuis? Vandaag heb ik het eerste ding gekregen, dit stichtje van de moeder van Dylan Hagens, heel grappig. En want mijn oma kent die, mijn oma zit ook achter me. En daar heb ik zo'n geur gekregen, zo'n tostietje die ze echt heel vaak aan heeft gehad. En ik heb handtekeningen. En ik heb een sticker. Wat was het? Een petje. Dit shirt en ik heb nog een pet, die heb ik nog in de auto liggen en ik ga daar ook nog wat kopen dus. En ik heb nu net nog een shirt gekocht en ik heb nog een pet. En hoe lang sta je al te wachten? Een uur denk ik ongeveer. En ik heb net pizza gegeten daar. Lekker. Een paar uur, 3 uurtjes misschien. Ik kan er echt niet op wachten. Maar gelukkig voor de jonge fans werd het wachten uiteindelijk beloond. Veel van de gasten waren YouTubers die met een grote bus naar de première waren gekomen. Een van hen was Kelvin Boerma, beter bekend als Calvijn. Hoe vind je het om in Venray te zijn? Het is legendarisch om in Venray te zijn. Het is gezellig, het is warm, het is gezellig, nogmaals. Je hebt meegedaan in de film. Ja, dat klopt. Hoe vond je dit? Leuk. Ja, ik vond het gewoon gezellig. Ik heb niet de allergrootste rol ter wereld, maar ik vond het gewoon wel super grappig om dit voor Dylan te mogen doen. Naast het maken van de bioscoopfilm werd er uiteraard ook op YouTube een serie geüpload over het ontstaan van de film van Dylan Hagens. Ook op de première werd er volop gedraaid. Hoe de cast, crew, vrienden, familie en BN'ers over de Rode Loper kwamen bijvoorbeeld. En dit gebeurde door cameraman Rens Lucassen, die ook meereisde op een deel van de première dag die in Venray eindigde. Heel tof. Ja, maar heel bizar wel. Want we zijn vandaag in andere steden geweest en dat het dan eindigt in Venray, dat is wel vet. Het is gewoon thuis, weet je. Dus... En hoe voelt dit dan als thuis? Vriendelijk, heel gastvrij. Echt dat Limburgse gevoel, dat komt weer terug. Nee, maar vrienden en familie en iedereen is hier. Dus dat voelt als een heel goed ontvangst. Ja. En hoe vind je de film? Ik heb hem eerlijk nog niet gezien. En dat is maar goed ook. Want nu kan ik hem voor het eerst zien en dan kan ik er echt van genieten. Maar van de dingen die ik heb gezien en waar we aan mee hebben gewerkt, ben ik zeer op te spreken. En rond de klok van 8:30 verschenen ook de Venrayse sterren op de Rode Loper. Hallo! Hey! Hoe is het om hier in Venray te zijn? Zo, ja, dit is echt ongelooflijk. Ik heb sowieso nooit meegemaakt. We zetten de boel hier echt op stelte blijkbaar. Heel tof, echt heel tof. En waarom hebben jullie gekozen voor een film? Nou ja, een film, ja kijk, we maken op YouTube al sketches. En de link naar een film toe vonden we best wel logisch eigenlijk. En het is natuurlijk een grote droom. Dus ja, we hebben het gewoon gedaan. Echt bizar. Ben je meer van de YouTube of voor een film? Ja, als ik moet kiezen is YouTube toch wel echt waar mijn hart ligt. Dat zeker weten. Maar dit was wel echt een geweldig project om te doen. Echt mooi. En hoe was deze dag voor jou? Ja, ongelooflijk. Echt bizar. Echt bizar. Het is echt top. We zaten net al stiekem door het raam te gluren boven en het is echt, man, het is echt even knijpen hoor. Is dit een prank? Ja,
het is thuiskomen en zo voelt het ook echt. Toen wij met de helikopter over Venray gingen, toen werden we allemaal enthousiaster, merkte ik wel. En dat dit nou in Venray gebeurt met zoveel mensen, het staat op zijn kop, want dit is gewoon echt te gek. Ja, wie had dit verwacht van Venray? Kunnen jullie ons een beetje meenemen in hoe de dag was? Ja, nou, we stapten dus vanmorgen een helikopter in. En zo zijn we zeg maar het hele land doorgevaren, door de lucht, om verschillende premières te openen. En uiteindelijk kwamen we hier terug in Venray en even lekker gegeten, dat is ook belangrijk natuurlijk. En ja, nou staan we hier eigenlijk, dat is een korte samenvatting. Ja. En hoe kom je nou tot de beslissing om een film te maken? Ja, nou ja, dat is eigenlijk een beetje vanzelf gegaan. We maken natuurlijk op YouTube al video's die sketches zijn, dus het is al met een verhaallijn en we hebben een tijdje terug een serie gemaakt. En wij houden er gewoon van om fictie te maken en dat gemengd met humor. Dus een film was een vrij logische stap, maar het is natuurlijk wel moeilijk om echt op het magische doek te verschijnen. En het is gelukt, we zijn met de juiste mensen in contact gekomen en ja, een half jaar geleden zeiden we laten we het gaan doen. En nu is het gewoon klaar, dus dat is echt bizar. En hoe kies je dan de mensen die mee gaan doen in de film? Nou, dat zijn de mensen die ja, heel erg puur zijn en ook ja, bij ons passen eigenlijk, wat jij vertelde. En nou, op een gegeven moment is het toch leuk om ja, met mensen die ook ambitie hebben met acteren, bijvoorbeeld Rico Verhoeven, die wil ook iets gaan doen met film. En dan is het toch wel mooi dat hij zo aansluiting weet bij ons eigenlijk, want Rico, de verwacht zo'n boze actieheld figuur en dan komt hij in zo'n comedy terecht en dat is toch heel leuk hoe hij dat weet te verpakken in een comedyvorm. Dus zeker leuk om te zien hoe Rico dit ook gedaan heeft. Maar sowieso ook echt alle andere acteurs die meedoen. Ze doen het allemaal zo fantastisch. Echt top om met die professionals samen te werken. Ja. En dan, hoe zijn de reacties op de film? Ja, nou, we krijgen nou de eerste reacties binnen, want vandaag is hij dus in première gegaan. En het vervelende was, we konden de reacties niet live meemaken, want die premières openden we alleen, maar toen moesten we weer meteen met de helikopter door. Maar gelukkig heeft Bas, daarachter in het Star Wars pak, heeft in de zaal gezeten. En hoe waren de reacties in de zaal? Ja, bizar. Echt bizar. Ja, ik was echt super positief. Ja, en ik probeerde nog negativiteit te herkennen of te vragen, maar nee. Het was heel grappig, want er waren bepaalde grappen waar alleen vaders om moesten lachen, of moeders, of weer kinderen. En bepaalde dingen waarvan wij misschien dachten van, nou, wat valt wel mee. Bulderlach. Dus ja, bizar. En heel gek om daar te zitten tussen die mensen, die niet weten dat wij daar als makers zeg maar tussen zitten. En het dan mee te maken, echt kippenvel. En hoe is het dan om jezelf terug te zien? Heel ongemakkelijk. Ja, Bas had een ontstoken oog, heeft hij nog steeds. Ja. En daar schaamde hij zich een beetje voor. Hij zei nee, de camera moet verder weg. Dus ik zei nee, je moet dichterbij. Ja, hij bleef maar pushen van nee, je gaat gewoon in beeld. En ik heb één scène eruit gekregen. Je wilde zelfs scènes eruit. Ja. Maar er is één scène aan het begin van de film. Dus ik had mijn bril op en geen lens in. Nou, ik heb min 6,75 en min 4,5, dus ik zag niks. En ik had een koptelefoon, dus ik hoorde niks. Ik voelde me echt heel erg gehandicapt. En hij alleen maar lachen. Nou, ga maar door. Ja, hartstikke bedankt en geniet van deze dag. Avond nog. Dankjewel, dankjewel. Nadat team Dylan Hagens alle pers te woord had gestaan, was het echt tijd om de film te gaan bekijken. Naast in volle schouwburg was ook de bioscoop tot de nok toe gevuld met fans van Dylan. Wij zijn vandaag echt in een soort van rollercoaster gestapt. Wij zijn vanochtend begonnen in Hilversum en we zijn gevlogen met een helikopter naar Groningen, naar Enschede, naar Utrecht, naar Breda. We hebben dan allemaal zalen geopend, zoals dit. Dus het is echt bizar. Maar we zijn nu bij het belangrijkste. Dat komt helemaal, namelijk een Venray. Wij gaan hier tegelijk met jullie in de Schouwburg meekijken naar de film. Dus dat is wel super gezellig. Dus jullie zijn ook een soort van bij de première waar wij zitten. Ja. En daarna konden Dylan, Marit, Teun en Rick zelf neerploffen in een van de rode stoelen om de première van de bioscoopfilm te bewonderen. De film van Dylan Hagens is vanaf vandaag te zien in onder andere Luxor Venray. Thank you.